Ja, je trekt me weg op een saaie zondag. Kom, we gaan wat doen. Ik wil wat doen, zeg je dan. Gaan we naar de dierentuin, gooi je wel geteld één banaan in een groep van 60 apen. Dan is heel goed te zien waarom er duidelijk een bord staat met niet voederen. Je bent heerlijk ondeugend en je gooit af en toe de boel lekker in de war. Hi liefje, wat zijn wij gelukkig. Ik kan niet wachten om de rest van mijn leven met jou te delen. Want kijk eens even goed om je heen. Onze meiden, al onze vrienden en familie zijn hier met ons. Samen vieren wij onze liefde. En samen hebben wij deze warmte gecreëerd. En wat een rijkdom is dat. Ik beloof jou en mijzelf mijn beste versie van mezelf. Dat klinkt raar, maar ik weet dat ik af en toe flink op de rem moet trappen en jou moet laten leiden of geleiden. Ik vind het prachtig en een hele eer je na deze dag mijn vrouw te mogen noemen. Denk je over? Wil je met me trouwen, vroeg hij. En Nicole, die hier totaal niet op voorbereid was, riep in tranen ja. Terwijl ze ook Anna en Laura Steven moest vasthouden. Want het was een heel gevaarlijk plekje. Rudolf, Johannes Verkleij. Neem jij aan tot je wettige echtgenote Wilhelmina Hendrika Nicole Westland en beloof je getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Ruud, wat is hierop jouw antwoord? Jazeker. Nicole, wat is hierop jouw antwoord? Ja. Er is een wijs gezegde. Ik ben een half uur te laat geboren. Dat haal ik nooit meer in. Wij zouden deze speech om een uur of vier geven. Het is inmiddels rond 4:30. En wij hebben zo'n 2 minuten gekregen om dit te doen. Later konden we ook van jou leren. Het centje in de kerk, niet in het collectornetje, maar gewoon netjes in je zak. Vanaf vandaag voor altijd aan elkaar verbonden.
de eeuwige liefde tot de laatste seconde. Lieve Ruud en Nicole, wij wensen jullie alle liefde en geluk toe. Als vader van de bruidegom wil ik een paar woordjes tot jullie richten. Allereerst natuurlijk gaan onze gedachten uit naar diegenen die inmiddels overleden zijn. En speciaal naar vader Cor. Dat ik eigenlijk samen met jullie hierbij een glas wil heffen en een mooie toast wil brengen op een gelukkige toekomst. Proost.